vorige keren was het echt anders. Klopt. We zag om de havenklap, zag ik ze gewoon echt rijden. Gewoon echt 3 keer of 4 Ja, keer absoluut. in een hele korte tijd. En nou gewoon, ja, helemaal niks. Helemaal niks. En Ik heb wat ik al snel- zei. Waarom zijn ze zwart? De kerkklokken zijn ook weer aan het luiden, net als de vorige keer in Balen.